Khalads apparently chow each other. Eish. Hello comedian, tough was het man. Zie niet. This is the only way I know how to. And this is your warning. Oh, ga me shora. As a warning. Ons is kallen. Kan van die silence is grounded for life. Kallen. Yellow family over for punching us bicycles. Kallen. We don't need to know you, but still give you time to cuss. Kallen. I'm open and checking and going and fight it. Cause kallen. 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 Ik kus. Kallen. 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 Ik kus. Focus maar op als het er is het nou. Hallo we zien hoe ik die kalens out of keer ik think we emotional. Fuck it, vuistelijk alles is in control. Stap op 1, dan stap je op allemaal. Ons is die enemies, maar die pist control. Kijk je, ik als die type om een video te maken. Je praat over iets anders, het gaat me niet raak. Je praat over met mensen, dan raak je naast. Als all over kalens, van in de kaas. Als een one piece, something as a lassie. Voel die leren, op in de basie. Op een chat, gooi je weg, maar niet rasie. Champion, kopie, is al aan. I'm tot. He gave me the right it is. We been free for 30 years. My diva didn't have to die for this. I don't even think the booty know what I mean.